Goedenavond, dit is Zeeland Nu van 25 februari. Een paar uurtjes meer declareren dan er gewerkt is, of een enorme winst maken terwijl er geen of slechte zorg geleverd wordt. De 13 Zeeuwse gemeenten hebben de handen ineengeslagen om zorgfraude samen hard aan te pakken. Zorgfraude kost heel veel geld. We willen graag onze kwetsbare inwoners beschermen, want daar gaat het om. En we vinden het van belang dat we het geld voor die zorg ook besteden aan die kwetsbare inwoners, in plaats van dat het verdwijnt in de zakken van kwaadwillende mensen. Het is overigens niet zo dat Zeeuwse zorgfraudeurs op dit moment zomaar hun gang kunnen gaan. Maar de samenwerking moet er wel voor zorgen dat de aanpak een stuk efficiënter wordt. Alle individuele gemeentes pakken nu apart de zorgfraude aan. Ja, en de ene gemeente besteedt daar heel veel aandacht aan en de andere gemeente niet. En dat heeft tot gevolg dat fraudeurs, die blijven natuurlijk niet in één gemeente hangen, die verhuizen weer naar een andere gemeente. En die Zeeuwse aanpak zorgt er eigenlijk voor dat we wat wij noemen geen waterbedeffect hebben. Het veel sneller signaleren van mogelijk misbruik van Zeeuwse zorggelden is een van de hoofddoelen van de samenwerking. Nu zien we dat veel gemeenten reactief reageren, zoals we dat noemen. Dus pas in actie komen als er meldingen zijn. Maar dat willen we gaan voorkomen. We willen risico's in beeld gaan brengen en uiteindelijk daarop gaan handelen. Het Zeeuwse zorgfraudebestrijdigsteam wordt op dit moment geformeerd en moet na de zomer op volle sterkte zijn. 2 auto's zijn gisteravond na een aanrijding in een sloot beland vlakbij Oudelanden. Een 78-jarige man uit Kwadendamme en een man uit Oudelanden van 23 zijn ter controle naar het ziekenhuis gebracht. Het kruispunt waar het ongeluk plaatsvond was tijdelijk afgesloten voor verkeer. Volgens de politie is de oorzaak van het ongeluk een voorrangskwestie. Dit zijn bevrijdingsrokken. Speciale rokken gemaakt van lapjes stof ter ere van de bevrijding van Axel in 1944. Een groepje dames werkt in Oorlogsmuseum Gdynia in Axel aan nieuwe bevrijdingsrokken om aandacht te vestigen op dit bijzondere stukje geschiedenis. Nou, we beginnen gewoon met een lap stof en daar doen we allemaal kleine lapjes op. De bedoeling achter die bevrijdingsrok is dat er ook dingetjes tussen zaten met de herinnering aan bijvoorbeeld. Vroeger was dat van oude kleding en we zitten er ook wel dingetjes tussen als een embleempje of de vlag natuurlijk. En iedereen heeft wel een bepaald stofje ertussen zitten waar een verhaal achter zit. Hoe mooi is het om dat stukje geschiedenis, om dat weer toch bekend te maken ook? Ja, dat is wel heel belangrijk natuurlijk. En ook dat we door de Polen natuurlijk bevrijd zijn hier. Dus sowieso zit er een stukje Poolse vlag op. En het ding ook natuurlijk, het tekentje van de Poolse Panzerdivisie, die zit er ook op. Dat is gewoon heel erg belangrijk hier in Axel. De rokken moeten af zijn bij de jaarlijkse herdenking van de bevrijding. Die is in Axel in september, dus de dames zijn er vroeg bij. Eigenlijk wel, maar we gaan het ervoor ook wel al dragen. Hoor. Want er gaan hier nog wel evenementjes zijn rondom het museum, dus het zal wel gedragen worden. Toekomstige Zeeuwse filmmakers konden vandaag hun hart ophalen tijdens een grote workshopdag van talentenwedstrijd Kunstbende in Klingen. Ze kregen les van docenten en gerenommeerde filmmakers, zoals de Zeeuw Erik de Bruin. De regisseur van onder andere de film Wilde Mossels. Acteren is eigenlijk authentiek iets uitbeelden. Bijna 30 deelnemers waren op de workshops afgekomen. Zoals bijvoorbeeld in art design, oftewel het ontwerpen van filmdecors. Ik doe vaak zelf ook aan schilderen en dat doe ik eigenlijk gewoon als hobby. En daarom heb ik dit eigenlijk gekozen. Kunstbende is een kweekvijver van talenten. En wie weet dat er ooit Zeeuwse talenten uitrollen die meewerken aan grote blockbusters. We weten ook dat niet iedereen aan de wedstrijd wil meedoen. Dus daar zijn dit soort dagen eigenlijk ook wel voor bedoeld. Dat je gewoon lekker mee kunt doen en creatieve andere jongeren kan ontmoeten. Als je echt verder wil komen, dan is dat je startplek. Het is gewoon zo. We hadden vandaag eerst nog af en toe zon en enkele opklaringen. En we konden er nog wel eventjes op uit, want er was niet al te veel wind. Een zwakke tot matige zuidoostenwind en daarbij temperaturen rond 9 graden. Vanavond en vannacht wordt het wel bewolkt en we krijgen vannacht ook te maken met wat lichte neerslag. De minimumtemperatuur ligt daarbij rond 5 graden en de wind die steekt op naar vrij krachtig uit het oosten.
En ook morgen staat in het teken van bewolking en van tijd tot tijd regen. Regen en motregen is de hele dag over de provincie Zeeland aanwezig. Pas in de late avond wordt het geleidelijk droog. En het is ook wat onvriendelijk weer, want er komt een krachtige noordoostenwind te staan en het wordt slechts 7 graden. De dagen daarna zijn een stuk beter. Vanaf dinsdag schijnt de zon regelmatig en het blijft ook droog. Dinsdag is het nog aan de frisse kant met 7 graden. Maar de dagen daarna lopen de temperaturen op naar 9 à 10 graden. En de wind is dan zwak tot matig uit het zuiden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Fijne avond.